luisteren naar Gerry van der Linden. Ja, moet ik blijven staan? Ja. Ja? Moet hij niet wat hoger? Nee? Ja, het is goed, komt om. Ja, ik zal even zeggen dat ik heb deze meegenomen. Het zijn mijn laatste drie. Dit zijn allemaal. Dit is de laatste, 2017. Nu zijn het de laatste drie. Van de rest heb ik niet meegenomen. Dat wordt een beetje te veel voor het goede. En er is nog een beetje een Portugees en Nederlands. Ik heb onlangs. Oké, ik zal eerst beginnen met die ongepubliceerde gedichten. Die heb ik nog niet voorgelezen in het publiek. En dan eindig ik met gedichten uit de laatste bundel. Dat er tranen op de zeeën zijn als kroonluchters. Geslepen diamant in een keukenla. Dat ik dacht dat ik zonder tranen was. En een buurvrouw zei, daar zijn we toch voor. Bij de algemene ingang van het woningblok. Verder niemand die het zag. Ik de trap op ging en mijn woning mij ontving als eerder, als nooit tevoren. Dat ik tranen zocht in mijn woning met het dak boven mijn hoofd. Brood op de plank en in de voren van de lade foto's die ik niet geloof. Dat ik ouder ben dan mijn moeders hand, ouder dan de foto in haar hoofd, dat ik met haar tranen op mijn gezicht, dat ik met ieders tranen op mijn gezicht, dat ik met tranen op ieders gezicht, dat er tranen op de zeeën zijn als kroonluchters. Dat ik een beetje uitzoeken. Laatste foto van geliefde in bed. Dit is 1981. Een foto van 1981. Dag liefste, je bent verdwenen onder de paardendeken. In het grote bed. Je ziet er nogal moe uit met je witte smoel. Maar dit was... Je hebt een sigaret in je linkerhand. Krullend haar in een aureool van rook. Mooie jongen in het grote bed onder een paardendeken. Mooie jongen met je ogen van as, je lichaam van was, je vingers van veren. Eten, drinken, slapen, vrijen, alle keren in het grote bed. De voorwerpen in huis krijgen hun plek, door jou gerangschikt. Je houdt van speciale voorwerpen. Je houdt van mij. Alles is licht, alles roze, alles zwart. We lachen tot we stikken. Het water aan jouw lippen. Loop ik in een veerjurk. Op en neer de gracht, in het donker van het raam. Valt jouw tong stil als een stoonde toerist, smoort het lachen in jouw keel, smoort jouw eeuwige rugslapen. Ik vlieg in mijn veerjurk boven de oceaan, jouw lichaam versus zwaartekracht. Ik heb de dekens van mij afgeslagen, mij de wereld ingedragen, mij een sprookje opgelegd, op en neer de gracht gelopen. Zonder veerjurk, nergens zag ik jouw witte smoel, nergens hoorde ik jou stikken, nergens zag ik een voorwerp door jou gerangschikt. Alles had zichzelf gerangschikt. Nergens heb ik je gevonden dan in het grote bed met je witte smoel, je sigaret in je linkerhand, je krullend haar en een aureool van rook. Ik word water pakken. Deze zijn nog ongepubliceerd. Dit is echt een, hoe noem je dat? Primeur. Primeur. Voor wie het nog niet weet, de wereld staat in brand. Exit for the happy few. Mea culpa voor de ander. Meanderen voor de rechte lijn. Dansen voor de lammen, zingen voor de stommen. Zal ik de dieren vragen om raad?
Ze praten niet met mensen. Ze lopen van ons weg. Ze lopen op ons af. Ze springen op ons nek. Ze lopen langs ons heen. We pakken het wapen op, leggen het wapen neer. We pakken het wapen op, doden voor ons leven. We doden zonder reden, slapen zonder slaap. We eten zonder voeden, voelen zonder pijn. We zijn de ergste soort, offeren onze kinderen. We weten niet waarom, vragen zonder vragen. We sjouwen zonder last, kussen goeiedag. We kussen vaarwel, lopen zonder voeten. We slaan zonder stok, staan zonder benen. Worden weer geboren, gaan weer dood. We roepen God, waar ben je? Roepen God, waar blijf je? We omarmen de liefde, slaan de liefde dood. We omarmen de liefde, enzovoort. Ik wil jouw hand nemen en geven wat ik heb. Ik wil mijn hand geven en houden wat ik heb. Ik wil dit gedicht verstaanbaar maken, geheel tegen mijn principe. Mantra van Maria. Aan de gelovige kant van vraagteken valt een vrouw op haar knieën. Dit heb ik eerder gezien. Ik zou haar kunnen vragen waarom zij in gestalte is gehalveerd. De afstand kleiner tot de hemel, op haar hoofd een zondagskleed, gekeerd en gekeerd. De aarde vouwt zich als een zondagskleed, binnenin dat kleed keert, vloeit, stolt alles. Daartussenin, ternauwernood tussenin, de oorsprong en het gezin. Was het wel zo? Leven, elke dag weer, doodgaan, elke dag opstaan, knielen, blijven liggen, elke dag denken, dit is anders, daar is licht. Nu werp ik mij voor de voeten van alles wat zuiver en onschuldig. Zeg, moeder, hier ben ik, vader, hier ben ik, kind, hier ben ik, het is niets, hier ben ik. Heftig. Of niet? Huh? Ja. Ik zal hem een beetje wat lichtvoetiger gedicht voorlezen. Om de stemming een beetje. Maar echte lichtvoetige gedichten heb ik niet. Mijn laatste vriend. Van alle vrienden die ik had, heb ik er misschien nog één. Of geen één, dat zou zomaar kunnen, zonder dat ik het weet. Heb ik iets gezegd of niet gedaan, iets ergs of misschien niet erg genoeg? Sommigen zijn gewoon doodgegaan, zonder mij te waarschuwen. Dat doe je toch niet als goede vriend? Soms zie ik een vergezicht in de tram of tegen een muur geplet aan de overkant van de straat in een regenjas of in de supermarkt, hoedje op van niks. Er glijdt een koude wind langs mijn gezicht naar de gekoelde vakken waarin ik lig. Product van spek en boom. Houdbaarheidsdatum verstreken. Ooit waren we beste vrienden, aten hetzelfde gerecht van hetzelfde bord, duwden elkaar plagend om, rekenden af voor twee, de volgende keer ik, dansten lachend op elkaar stenen, keken naar de sterren in de blauwe nacht. Ooit dachten we even dat wij misschien, maar nee, beter goede vrienden blijven. Troost. At the end we all become stories. Dat zegt Margaret Atwood. Kennen jullie misschien wel? Zij zegt, at the end, we all become stories. Troost. Dichten doe ik al een leven lang. Soms zeg ik dat ook. Soms hou ik het voor mezelf. Hou ik mezelf voor dat iedereen zonder gedichten kan. Ik ook.
dat de soep kip trekken, de pan een nacht buiten en dan pas de fijne groente erin, dat bij het vooruitzicht van de lepel te hand nemen, de smaakpapillen al tekeer gaan, ik bij de eerste slurp geen hulp meer nodig heb. Niet naar het feestje hoef, ik voor niks de uitnodiging heb bewaard, voor niks mijn haren heb gewassen, wimpers zwart gekruld, een jurk heb uitgezocht, voor niks gezegd dat ik zeker zal komen, voor niks heb gedacht dat het gewoon een feestje is en dat ik toch een keer het huis uit moet, anders kom ik nergens waar het gezellig kan zijn tussen anderen en nieuwe anderen die heus meevallen als ik ze beter leer kennen. Ik zal nog eentje doen dan wat uit die bundel. Deze doen die is ook heel anders. Daar ben ik wel benieuwd naar de reactie. Natuurlijk ameublement. Misschien toch een goed idee van jou. Natuurlijk ameublement. Als een stoel geen tafel meer is, alles heeft zijn naam verloren. Is dan de tafel in de stoel opgegaan? Tijdens een boswandeling mijmer ik over familie. Niet per se vriendelijke mensen op gepaste afstand. Aber kein Fremdkörper. Als oorlog uitbreekt door gebrek aan gewas, overmatig eten en drinken, iets van vroeger toen het beter was. Tot op de bodem van de pan grijpt die vuile hond. Voor een laatste lik gaan we als een beest tekeer. Anderen killen en zo. Familie moet eerst eten. Ook ik. Honger maakt gek. Honger maakt kleine verschillen groot en dodelijk. Taal is een moordwapen, madame. En dan de boswandeling. Voor mijn voeten schiet een eekhoorn de boom in. Een levend ding. Pluizig, aaibaar orgasme dat peuzelt hoog bovenop een tak. Waant zich onbespied onder het bladerdak, kraakt fier, rechtop, de noot. Is de stoel waarover ik spreek ooit een stoel geweest, of eerder een tafel, een aanpoot? Als een stoel geen tafel meer is, als iemand met de billen op de stoel gaan zitten, zie zo, ik zit, het bord op de schoot van de familielid. Nou, zal ik nog één nieuwe doen en dan iets uit de bundel? Of ben ik al heel lang aan het voorlezen nu? Nee? De tijd voor omkijken is aangebroken, zeggen ze. Je hebt er de leeftijd voor. Als kind keek ik al over mijn schouder. Je weet niet of je van voren of achteren leeft, zei mijn moeder. In de verte wapperend met haar vingers vol angst. Ooit zou ik groter worden, de godganse boel achterlaten. Niemand die mij tegenhield, niemand die mij hield. Het verre eindje trok het langst. Alles om mij heen zou ik achterlaten, de hele rotzooi en het leed. En dat is wat ik deed. Dat is wat ik deed. Op andermans zolder schreef ik in een zucht hoe ik in hippe kleren was weggevlucht, in een zucht achter moeders angst aangevlucht. Nu ga ik niemand achterna. Niemand blijft het langst. Nu is het tijd voor omkijken, zeggen ze. In de bloemen, in het gras, in de wolkenaanwas. In de takken van de bomen, in de zomer van een jas. In de straten, in de gaten van de opgebroken weg. In de pas gesnoeide heg. In de berm, in de punt van het zonnescherm. In de regen, in de worm, in de regen, in de storm, in de regenworm. In het knisperende riet, in de stilte van de sloot. In het meisje en de dood, in de zachte, tere lijn. In de schone, schone schijn, in het licht en in het zwart. Klopt mijn hart. Ik heb hem hier ook liggen. Ja. Zal ik iets vrolijks voorlezen? Even.
Hoe kom ik bij uitzending gemist? Want ik zou dat eerste gedicht nog zo graag een keer willen horen. Wel, wat was dat? Oh ja, over de tranen, ja. Hoezo uitzending gemist? Nou, omdat ik wel een prachtig gedicht vond. Dus dan kan ik dat nog een keer horen. Oh ja. Star TV Rotterdam, toch Chantal? Ja, ja. Op YouTube. Dat de tranen op de zeeën zijn als kroonluchters. Geslepen diamant in een keukenla. Dat ik dacht dat ik zonder tranen was en een buurvrouw zei, daar zijn we toch voor, bij de algemene ingang van het woningblok, verder niemand die het zag. Ik de trap opging en mijn woning mij ontving, als eerder, als nooit tevoren, dat ik tranen zocht in mijn woning, met het dak boven mijn hoofd, brood op de plank en in de voren van de lade, foto's die ik niet geloof. Dat ik ouder ben dan mijn moeders hand, ouder dan de foto in mijn hoofd. Dat ik met haar tranen op mijn gezicht, dat ik met ieders tranen op mijn gezicht, dat ik met tranen op ieders gezicht, dat er tranen op de zee zijn als kroonluchters. Als het genoeg is, dan moet je dat zeggen, hè? Ja, ga maar lekker. Als het genoeg is, is het genoeg. Ja. Dat vind ik wel een beetje moeilijk, omdat ik die nieuwe gedichten heb voorgelezen. Vind ik het een beetje moeilijk, want dit is dan meteen zo ver weg. Heb je nog meer nieuwe gedichten bij? Hè? Heb je nog meer nieuwe gedichten? Waarom lees ik niet uitsluit op nieuwe gedichten? Ja, dat kan ik ook doen. Maar dan wil niemand mijn bundel. Of kan al niet meer. Juist, ik heb hem al. Ja, ik denk dat dat wel... Maar je kan deze nog lezen. Dan lees ik als laatste eentje uit de bundel. In de ochtend is er een als jij op de rand van het bed. Die zegt dat het tijd is. Ja, kijk naar buiten. De zon is een schaduw. Hoeveel keren gezegd tegen een gestalte omkijkend vanuit het bed. Iemand aan de rand van het bed zegt dat het tijd is. Ja, tijd, niet wreed, maar kalm, dat het tijd is. Ja, waarvoor ik opspring. Hoeveel keren een als jij, een zoals ik. Achter een deken ruw ontwaken. Achter een slinger, loofgroen, zilveren dromenslinger op grindpaden. We zijn er, oh we zijn er. Het spel heeft regels, jawel, en spaken. De zomer draait op wielen. Op de rand van het gras val ik open. De zon een schaduw. Nog ga ik langs je gezicht en weer zegt jouw gezicht. We waren samen, nu het tijd is, ja tijd waarvoor. Volg de pijlen, daar de vrouwen en kinderen, jij het laatste spoor. Te laat voor het eten, te vroeg voor avond. In korrelig donker, nu het tijd is, ja tijd waarvoor. Ik roep de zwarte vogel, hij komt. Ik roep de witte vogel, hij komt. Dit is ook nieuw. Ik zal er nog eentje voor lezen uit. Wees nu eens een held, zal ik dat voorlezen? Ja. En dan nog een nieuwe en dan is het finito. Wees nu eens een held. Papier, vier gevelde bomen voor 1 A4. Viraal, vlam gevat. Altijd wel een reactie. Tikken met de vingertoppen op een Remington tot bloedens toe. Dat is pas dichten. Toefjes dansen op spietsen, zoetjes aan met huid bedekt, zonder gêne. Wees nu eens een held. Niet te uitvoerig, niks nieuws onder de zon, de zoden kaal, de doden beslist eronder. Een leger kaarsrechte soldaten, dorstig, moordlustig op de tocht, die kant op graag. Achterloos een graniet op de branies, bloed op het blad, uitgewaaide vlakte, duim, wijsvinger aan de rand, dwarsver van stip naar stip, voorbij de geregisseerde keesten, uitlopend naar wit, te wapen, enzovoort. Nou. Ivoren toren, dat herken ik misschien aan mensen die dichten ook hier. Herkennen ze dit gedicht een beetje, dat heet Ivoren Toren. Zoveel jaren op reis,
in mijn uitzicht. In de torenkamer slaap ik niet. Het touw hangt uit en zo haalt de een de ander binnen. Er is plaats voor iedereen. Maar het raam slaat dicht. Het glas barst. In de torenkamer word ik wakker. Het touw hangt uit en zo haalt de droom mij op. Er is plaats voor niemand. Ik wacht geduldig tot de luiken klappen. Is daar iemand? In de torenkamer beweeg ik niet. Hang aan een touw op de plaats van iedereen. Ja. Oké, dan zal ik als laatste dan deze uit Verse Helden voorlezen. Verse Bootjes. Nee. Verse hel. En mensen die niet, veel mensen die nu zijn. De dichter die op onverwachte tijden bij mij inwoont, doet de boodschappen. Tuurt in de super naar etiket op pot en fles. Staat in de rij kassa van zwart wimpermeisje. Botst bij de uitgang op dakloze krantenman. Omzeilt de springers van een krant met nog een dak boven het hoofd. Roept de leugen, ik heb hem al. Over het rosse hoofd van de Ierse zanger, ballade op het repertoire, wil teruglopen, kan niet bij het muntje, alle vingers bezet, passeert het terras waarop toeristen luidruchtig hun keel spoelen, vrouwen, conversatie, cafeïne. Eenmaal op de schans, buitendeur opengestoten met een knie, de boodschappentas van de ene op de andere schouder, discuswerpen, een veertje, zwaar uit evenwicht op de trap, 1, 2, 3, buiten adem, op de mat, in eigen huis, knalt ze op een deur en denkt, die is open. Ik moet aan het werk. Zet de spullen op plekken die ze kent, knipt het netje door van de sinaasappels, stopt ze in een lade waar andere dingen liggen, om dezelfde reden. Ziet om zich heen, weet opeens waar de woorden staan, pakt de stofzuiger en begint. Overal ligt taal. Dankjewel, Gerry. Dames en heren, Gerry van der Linden. Nou, dat was Spoken Poetry voor vandaag. Dus ja, dankjewel David, Jan, Karim en Gerry en natuurlijk Werner. Blijf nog even hangen, babbel nog even met elkaar na. En volgende maand hebben wij geen reguliere editie, maar dan hebben we een open podium met feedback. Dus de mensen die zelf schrijven kunnen zich aanmelden en dan gaan we na afloop dus praten over wat er geschreven is. En de maand daarna, in april, hebben wij weer een spoken poetry. En mag ik al vertellen wie dan onze speciale gast is? Ik van wel. Ja? Onze speciale gast in april is Elton Kiene. Dus kom vooral in april terug. Worden zin. Ja, van woorden worden zin inderdaad. Dus dank jullie wel dat jullie er waren en tot de volgende keer. En nog één keer een applaus voor alle sprekers. Ja.